Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit met passie. En passie voor Zeeuws-Vlaanderen, maar ook allerlei beeldende kunsten. Met wie heb ik het genoegen? Met Jenna Kips. Jenna, waar ben je geboren? Ik ben geboren in Terneuzen eigenlijk. In het ziekenhuis? Ja, in het ziekenhuis. Oh, ja. Maar ik kom uit Grauw hoor. Dus, Grauw in Oost-Zeeuws-Vlaanderen, het mooiste dorp van Zeeuws-Vlaanderen, denk ik, hè? ja, dat zeggen ze wel eens, ja. Ja, zeg, en waar heb je op school gezeten? In Grauw natuurlijk? In Grauw heb ik natuurlijk op school gezeten en ik heb op het Reinoud-college gezeten in Hulst. In mijn middelbare schooltijd, op de HAVO. En wat ben je daarna gaan doen? De kunstacademie in Breda. Dus, Zo, dat klinkt goed. Volgens mij is dat Sint-Joost. Ja. En voor welke richting heb je gekozen? Illustratie en animatie. Nou, dat klinkt helemaal creatief. Want wat is jouw hobby? Mijn hobby is ook tekenen en ik kijk ook heel graag films en animatiefilms voornamelijk. Dus ja, ik dacht, ik kies maar de richting illustratie en animatie. Ja, en nou het bijzondere is, je gaat in juni afstuderen. Ja. Ja, nou, en dan als afstudeeropdracht heb je iets gekozen. Daar gaan we het straks even over hebben. We laten de mensen nog eventjes, de kijkers in spanning. Want je hebt ook al een vorig project gedaan. En dat is van dier tot ontenissen. Zeg je dat goed? Ja, dat zeg je heel Zeeuws. Als Brabander, weet ja, je wel? Brabander, Zeeuws. Ja. Nou, zullen we er even naar gaan kijken? Dan kun jij eventjes de toelichting geven op de filmbeelden van D tot ontenissen. Oké. Ja. Vertel. Zoals jullie hier zien, zie je de beelden van fietsen. Dit is live opgenomen op het fietspad. Dus bij niets vermoedende voorbijgangers hebben we eigenlijk performances gedaan op het fietspad. Over gekke bejaarde mossels zoals je hier ziet. En die stonden dan op het fietspad. En ja, zoals je ziet. De reacties waren heel verschillend, hè? Ja. Want sommige fietsers die rijden er knalhard voorbij. En sommige die zwaaien, zie ik wel. Ja, echt heel grappig. Echt heel uiteenlopend. En daar fietsen ook een paar jongeren langs. En daar was het ook wel een beetje voor bedoeld. En hier heb je dus uitzicht op Grauw, hè? Dat was die kerktoren die we net zagen. Dat is dus tussen Zandbergen en Grauw in Oost-Vlaanderen. Ja, dat is daar opgenomen. Ja. We dachten... En dit zijn vrienden van jou en familieleden? Ja, dat is mijn moeder en een paar vriendinnen van haar die het heel leuk vonden om mee te werken aan dit project. En ja, ze gingen helemaal op in hun rol en dat vond ik echt heel leuk om te zien. Ja. En nu komt er iemand? Ja, die zit lekker te joggen, maar ze weet denk ik niet wat ze overkomt. Nee, zo zijn er meer natuurlijk. Weer een fietser die er voorbij knalt. Ja. Ja, dat is wel echt heel grappig. Oh, nou komt er een net overheen. Ja, zeker. Dit is weer een Oh, dat is een andere. ander toneelstuk met mijn zus, die ook meedeed. En dan mijn tantes en natuurlijk ook Julia, mijn nichtje, die ook in deze film gaat spelen, die we nu gaan maken. En ze doen hier ook een performance voor niet vermoedende mensen op straat. Zoals je hier ziet. Er ontstaat er ook al een beetje een gesprek. Ja, dat was echt heel grappig om te zien. Dus, En wat zegt die mevrouw die er voorbij komt? ja, die vraagt of die snapt ineens dat het gaat over een Zeeuws meisje en mossels die graag jongeren in Zeeland willen houden. En op dat moment valt eigenlijk haar frank. Dus, Oh ja, dat is mooi gezegd. Tegenwoordig moet je euro zeggen, maar een frank. Want wat is uiteindelijk de bedoeling van de film? Je hebt het al een aantal keren gezegd, maar herhaal het nog eens. Ja, ik hoop dat er meer jongeren in Zeeland blijven. Maar dat hoop ik. En daar ging het vorige project ook al over. En daar zal dit project ook over gaan. Dus, Nou, onthul even de naam van de film. Het heet Friet met mossels. En waarom friet met mossels? Ja, mossels zijn natuurlijk typisch Zeeuws. En friet, ja, er wonen ook een paar personages in de film. Het zijn ook frietjes. En het gaat ook een beetje over de verstandhouding tussen frietjes en mossels. En ook over jongeren. Dus al die personages komen terug in de nieuwe film. Dus, Ja, maar het is niet alleen zo dat de jongeren hier moeten blijven. Maar er moeten natuurlijk ook jongeren of mensen van andere streken naar Zeeuws-Vlaanderen komen, toch? Ja, dat zou wel heel leuk zijn. Ja. Dat zou, dan komt het dorpje een beetje tot leven. Dan, Ja. Maar hoe kom je nou zo om te zeggen van friet met mossels? Want mosselen, wij zeggen meestal toch, mosselen met friet.
Ja, friet met mossels is eigenlijk meer de toekomstvisie. Ah ja. En ja, dat is een beetje, daar was het een beetje om gedaan. Meestal zeg je mossels met friet, maar wij vonden het wel interessant. Ik vond het zelf wel interessant om het om te draaien. Ja. Dus dat is wel... Ik vind het heel goed gevonden. Ja. Geweldig. Dankjewel. Nou zie ik hier een foto met iemand die staat in zijn overal en die heeft iets op zijn hoofd. Vertel. Ja, dat is natuurlijk een mosselschelp. Dat is een echte Zeeuwse mosselboer die je hier ziet op de foto. Ja. Maar en dat ben ik toevallig op die foto en dat was een beetje om te testen hoe die mosselhelm goed op je hoofd zou zitten. Ah, ja. Maar dat is deze mossel die je hier ook ziet, dat is eigenlijk dezelfde mossel als op de foto. En ik als materiaalspecialist, wat voor materialen zijn dat? Dit is van purschuim gemaakt, zo van dat isolatie spuitschuim eigenlijk. Ja, pur, dus polyurethaan natuurlijk. En dat gebruik je dan om die vorm te doen. En die friet die ik hier zie, wat is dat voor materiaal? Is dat ook pur? Nee, dat is van dat matrasschuim dat je kunt, Dat is ook een soort pur, maar dan weer niet hard, maar zacht, zeg ja, hè? dat is altijd zacht. Dat is, Ja, oké. Dan de opleiding. Hoe lang duurt die Sint-Joost-opleiding? 4 jaar en ik zit dus in mijn 4e jaar. Dus de tijd is echt voorbij gevlogen, want ik heb het heel erg naar mijn zin gehad op de opleiding. Maar ja, nu is het tijd voor het eindexamen. Ja, spannend toch ook wel een beetje? Ja, best wel heel erg, maar ja. Ja, en dan om de zoveel tijd heb je natuurlijk een voortgangsbespreking. Ja, dat had ik vanochtend toevallig. En vertel, hoe gaat dat nou in coronatijd? Ja, online, alles is online. Dus wij hebben dus thuis zo'n internetkabel, want anders hebben we geen goede wifi en dan val ik 5 keer weg of zo. Dus dat is altijd wel even belangrijk om te denken als je zoiets gaat doen. En zo'n gesprek, hoe lang duurt dat dan? Nou, maar 20 minuten in totaal. Ik mag dan 10 minuten spreken over wat ik allemaal heb gedaan in die periode, wat er goed ging en slecht ging. Ja. En daarna gaan de leraren een beetje zeggen of het goed of slecht was. Maar... Ja. En wat heb je verteld? Wat ging er goed en wat ging er slecht? Vertel. Nou, op zich gaat het tot nu toe best goed. We hebben heel onze crew eindelijk bij elkaar gevonden. Vertel. Daar zijn we heel blij mee. Ja. En hoe ziet er zo'n crew een beetje uit? Jij hebt dan de regie, hè? Begrijp ik? Ja, hè? En je hebt het script gemaakt, daar komen we zo op terug. En kun je nog een aantal crewmensen noemen die zegt van, goh, daarmee ga ik aan de slag? Nou, natuurlijk ook met een cameraman. Dat is Jean-Pierre natuurlijk. Jean-Pierre Baselier, die is hier ook in het Ledeltheater. Ja, dat is heel leuk. Ja, en verder? En natuurlijk een producent, dat is Eve Pannekeet, die zit ook op de opleiding, maar dan op fotografie en film in het 2e jaar. En ook voor geluid hebben we Noord Boyton en die kan ook heel goed geluid en sounddesign en dat hebben we ook heel hard nodig. Ja. Dus en mijn zusje Isis die gaat de make-up doen voor de frietjes en mossels, dus dat is heel leuk. En dan ook nog mensen uit West-Vlaanderen? Ik heb natuurlijk in de zoektocht naar een producent hebben we best wel wat mensen gesproken en daaronder ook met Kim Verdegem. En zij... Die komt uit Breskis? Ja, die komt uit Breskis, dus dat was echt een heel leuk gesprek. Ja, en het was, zij heeft mij ook wat advies gegeven over hoe je het beste dingen kan regelen. Ja, dus het is niet alleen kennis, maar ook kennissen. Ja. Toch, hè? Ja. Ja, eigenlijk wel. Nou, dan komen we uiteindelijk waar we naartoe willen, naar die film natuurlijk. Kun je dat eens eventjes omhoog houden, dit? Het lijkt me wel iets om uit te leggen hoe dat je daartoe gekomen bent. Vertel. Ja, dit is een karakter, echt een frietkarakter, zoals je hier ziet. En dit is een personage in de film, dat is eigenlijk een vader friet. En hij, ik ga er niet heel veel over zeggen, maar zoals je hier ziet, is die echt ontworpen als een frietje. Een friet gecombineerd met een mens. Dus dit is eigenlijk een typische Belg? Ja, het is eigenlijk een Belg, ja. Zo kun je het wel zeggen. En een mossel is natuurlijk typisch Zeeuws en een friet is typisch Belgisch. Ja. Dus vandaar dat daar de... Ja, oké. Dus dan heb je ook een storyboard gemaakt. Vertel, wat is een storyboard? Een storyboard is eigenlijk een reeks van plaatjes die je maakt van tevoren. Je tekent eigenlijk
als Kun je ik... hem even laten zien tegelijkertijd? Ja, dus zoals je hier ziet, je tekent eigenlijk elk shot al van tevoren uit. Zodat je weet op het moment dat je gaat opnemen wat je precies gaat opnemen en hoe de camera zou moeten gaan. Dus bijvoorbeeld hier gaat de camera of valt het personage op de grond en dan teken ik daar bijvoorbeeld pijltjes bij en dan weet je een beetje wat de bedoeling is. Dus je doet een tekening met een beweging. Ja, Dus dan moet er voor de camera beweging zijn en dat doe je met behulp van pijltjes. ja. En hoeveel van die tekeningen heb je nou totaal in je storyboard? Deze heeft er best wel een aantal. Ik denk nog wel 100 of zo. 100 heb je helemaal uitgetekend. Sowieso wel. En heb je nou ook de locaties er al bij gekozen? Ja, we hebben al bijna alle locaties. Ja, voornamelijk in Grauw. Dus ja, in het dorpje Grauw voornamelijk buiten ook. We gaan bijvoorbeeld opnemen in de school. En voor de school ook. Maar ook op de Grauwse dijk. En ja, op onze eigen boerderij ook nog. Heb je een heel mooi... Ik heb een ding. Misschien kunnen we eventjes het storyboard starten. Dat we dus van een beetje toelichten wat er gaat gebeuren. Dus nou zie je op het scherm dus zie je iets? Vertel. Nou, wat je hier ziet is eigenlijk het begin van het verhaal. Je ziet eerst beelden van Grauw, dus van Grauw in het algemeen. Een dorpje, een uitgestorven, maar wel mooi Zeeuws-Vlaams dorpje. Lege straten zo te zien. Er is niemand aanwezig. En hier ook van de bovenkant nog een shot. Dus ja, en wat je hier nu gaat zien is een bejaarde mosselfanfare. Ah. Dus Hoe kom je erop, zeg? Ja, nou dat is, ja, ik weet niet, spontaan gekomen. Ik moest denken aan de fanfare van Grauw en die is er denk ik niet meer. Die is er eigenlijk niet meer. Dat vond ik wel jammer. Maar je mag wel de kostuums gebruiken. Ja, die mag ik wel gebruiken. Zo, dan heb je het goed voor elkaar, zeg. Ja, dat is echt heel leuk. Ja. Dus die mogen we ook gebruiken. En zoals je hier ziet, komt die fanfare ook in beeld. Het is wel een beetje een ludieke scène, want ja, ik ga het niet verklappen, maar zoals je straks wel zult zien, zijn de bejaarden, de fanfareleden een beetje, ja, stokoud. Behalve het hoofdpersonage dan, die helemaal van achter loopt. Dat is eigenlijk mijn nichtje Julia, oftewel het personage Marie. Een van de weinige jongeren die nog in dat dorp leeft en ook bij de fanfare zit. Maar ja, die zijn niet allemaal even vief nog. Nee. Dus ja, dit specifieke shot gaat daarover, deze scène. Maar ja, als je natuurlijk meer wil zien, dan moet je naar de film, hè? ja, dan moet je naar de film. En Dus hoe krijgen we die film uiteindelijk te zien? ik denk op verschillende mogelijkheden. Ik hoop zelf nog een première te doen in Grauw zelf ook nog. Net zoals we vorig jaar hebben gedaan met Van D tot Ontenissen. Oh ja. Als het allemaal goed gaat met corona, want dat weet je niet. En ik hoop het ook op Film by the Sea te krijgen. Ik hoop dat ze dat graag willen en zien zitten. Maar het zou wel erg leuk zijn. Dus. Oké, en wil je nog iets vertellen over de crowdfunding? Want je hebt een lijst opgesteld, begrijp ik, van mensen kunnen bijdragen en er staat iets tegenover? Ja, ik ga een post doen op Facebook en met mijn, denk ik, rekeningnummer eronder. En dan kunnen mensen doneren als ze dat graag willen, om ons te helpen met het Maar je hebt ook niet alleen financiën, maar je hebt ook iets, als je dus bij de aftiteling dan een bepaald hoog bedrag of zo. Ja, als je bijvoorbeeld doneert, dan krijg je iets terug. Dus bijvoorbeeld als je 10 euro doneert, krijg je een mooie specifieke mosselkaart. Of hoe meer je doneert, hoe meer je krijgt. Ja, dat is logisch. Dus bijvoorbeeld als je 500 euro doneert, dan krijg je inderdaad een plaats in de aftiteling. En mag je meespelen als figurant. Ja, zulke dingen. Dus dat is wel heel... En als je nou Sint-Joost afgerond hebt, wat zijn dan je toekomstplannen? Nou, eerst ben ik van plan om een master te doen nog. En welke richting? Hetzelfde? Ook hetzelfde, maar dan... En waar kun je dat doen? Ook in Den Bosch. Dus, in Den Bosch? Ik hoop dat het toegelaten wordt. Oh ja. En daarna is mijn droom om dus een eigen bedrijf te hebben. Een eigen creatief bedrijf. In combinatie dus met het filmmaken, zoals wat ik nu aan het doen ben. Maar dan ook echt voor het filmfonds en zo. Dus lijkt me heel leuk. Ja. Nou, ik denk dat heel Grauw en heel Hulst en heel Zuid-Vlaanderen en heel Zeeland mee gaat werken. Want je hebt gewoon, denk ik, goud in handen wat betreft
op een ludieke manier duidelijk te maken dat er iets moet gebeuren met mensen hier houden. Hè? Dus jeugd, je moet ze ook wat bieden. En ik hoop dat ze echt jou ook financieel gaan ondersteunen, want uiteindelijk is er geld beschikbaar om zulke dingen te doen. En waarschijnlijk dat er toch mensen zijn, instanties, die zeggen, nou daar steken we nou ons geld in en energie. En dan zal ik waarschijnlijk aan de regisseur vragen, als het filmpje afgemaakt is, dat we het laten zien bij RTV Geldermond. Ja, dat is natuurlijk helemaal leuk. Echt een tv-première. Dus. Ja, dat zou kunnen. Hè. Goed, heb jij nog dingen waar je zegt van, ik wil nog een bepaalde boodschap zo van... Nou nee, ik denk dat we alles wel hebben gezegd nu. Ja. En er komt natuurlijk allemaal kijken naar de film. Ja. Dat is, Ja, uiteindelijk doe je het daarvoor, hè? Ja, tuurlijk. Zullen we het nu afronden? Ja. Oké. Nou, beste kijkers, dit was het dan. Frieten met mossels. Echt, ik ga als eerste kijken, hoor. En misschien dat ik nog wel figurant ergens kan spelen of zo. Natuurlijk. Er zijn best nog wel wat rollen. Er is nog een rol van een pastoor, dus als je die graag wil spelen, dan... Oké, nou even nog je e-mailadres of wat je wilt zeggen, Facebook. Nou, ik ben te volgen op Instagram, Friet met Mossels. Ook op Facebook heet ik Jenna Kips, dus dan kun je ook iets van de film zien. En mijn gewoon e-mail is jenna.kips@gmail.com. Dus als je leuke suggesties hebt, vragen, kun je daar altijd naar mailen. Dus. Helemaal goed. Okay. Nou, dankjewel hè. Ja, dankjewel dat ik hier mocht zijn. Dus, ja, graag gedaan. Ja. Oké.